het meest missen bij de expo's? Dat gekloot, denk ik. Ook dat gekloot natuurlijk. Dat wordt allemaal bij. Wel de gezelligheid, we zijn toch echt een groep. Gewoon het weinige gekut. Bij de leiding kan je ook nog wel kloten, maar het is toch anders, meer verantwoording. Veel verantwoordelijker gevoel en dat kun je niet echt krijgen. Ik vond het kamp heel leuk. Ik vond het kamp erg gezellig. En ja, weer van oudje om te zeggen. Wat ik van dit kamp vond is vooral gezellig. Af en toe wat warm, en dus ik kon niet echt heel actief zijn. Warm. Erg warm. Maar wel erg leuk. Ja. Nee, ik heb weer genoten. Het kamp was weer gezellig als altijd. Wel relaxed. Eigenlijk. Het was heel erg warm. Ik deed niet heel veel drukke dingen. Maar twee keer zo. Dat was wel relaxed. En ik vond het wel een leuk kamp. Ja. Hoi. Nou, ik vond het kamp natuurlijk ook heel gezellig. Ja, straks dus naar de leiding toe. Ja, ik kon natuurlijk tussen de stand van de leiding, maar de leiding lijkt me ook wel leuk. Nieuwe uitdaging. Meer verantwoordelijkheid van. Hierna ga ik gewoon bij de stam, verder weet ik nog niet of ik naar de leiding ga. Nee, grap. Ik ga hierna als goed is naar de leiding bij de scouts. Ik hoop dat, ik moet een paar cursusjes doen, maar dat komt wel helemaal goed. Nou, ik vond dit kamp echt geweldig. Het was echt heel gezellig. Echt heel leuk. Maar of ik bij de expo's blijf? Ja, denk het wel. Alleen als Joost weggaat, weet ik het niet meer. En actie. Hierna blijf ik nog een tijdje het aanzien bij de expo's. Wat ik ga missen bij de expo's? Ja, gewoon gezelligheid, met z'n allen lekker kunnen kloten. Straks heb je verantwoordelijkheid voor al die kloters. Dan moet je echt goed zijn en geweldig. Het voorbeeld voor de kleintjes. Nou, het kamp is afgelopen. Het was een heel leuk kamp. Het was erg gezellig, we hebben veel kunnen lachen en zo. Het is een hele mooie omgeving. Mooi heuvelachtig en zo. En Het was erg gezellig. Het is het laatste kamp voor mij als bij de expo's. Hierna ga ik bij de leiding. Maar het was wel altijd leuk en gezellig. En dat gaat er toch om. We hebben maar één keer regen gehad en dat is lekker. We gaan niet meer aan doen, hè? Ja. Heel goed. Absoluut. Dus het is even afwachten wat we nu gaan doen. Heerlijstje! Maar, nee, het was erg. Ja. Echt een toptijd gehad als lid van. Nu ga ik de andere kant van het verhaaltje bekijken. Daar heb ik erg veel zin in. Ja, jullie weten het, hè. Okay. Volgend jaar voor jou niet meer. Lekker klimmen daar zo, abseilen. Ja, de leuke dingen wat jij allemaal gemist hebt natuurlijk, hè. Gaat mis. Eerlijk, we zullen zien. Elk jaar zegt hij dat weer, maar het wordt niet. Was dit het einde van Zomerkamp 2006? Dit was, ja, het einde, dit was het einde van Zomerkamp 2006. Tot volgend jaar. Tot volgend jaar. Op moon. Op moon. Thank you.
our ways without you.